Staat aan. Zullen we dat afspreken? Want dan, anders dan moeten jullie... ja? Even Oké, dus voor de mensen die vandaag een training moeten werken, als ze de vingers eventjes dan weten hoeveel toetsen klaar gaan leggen. Heb ik even geklikt? 3, 4, Ja, Nicky, jij was er nog gedacht, ik word er nog hek dan. Nicky en Erik, hè? Ja, ik ook, mevrouw. 7. Nee, Mag ik? nee! Bijna. Jasper! Hey! Ja. Jasper, je moet nog omdraaien! Nee. Kunnen er nog meer mensen een hond meenemen volgende week? Dan gaan we eventjes klikkertrein buiten oefenen met een hond. Sorry. Ik heb er al 2. Oké, het is niet leuk. Emma, zet uit. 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 Dan moet je niet klikken. Nee joh! Vuile domme.